simmerwaar, zo wil ik het wel nemen. Maar nog altijd niet een haatrol van die wat de eerste wien. En die wie het weer sterker, vrij krachtig en krachtig. En toch viel het dan op romte en in de kustgebieden nou die wat kouder aan. Nee, ik kan beter zeggen, daardoor hebben we daar wat minder hege temperaturen. Maar simmer is het nog altijd een wol. En dat simmerwaar, dat zullen we voorlopig houden. De zinnen blijft erbij, het blijft voorlopig droeg. En de temperaturen in het weekend, ik zet het al hier even op een richtje. Laat ik beginnen met joen en vannacht. Joen nog, de zinnen erbij natuurlijk. Vannacht zijn 8 of 9 graden. En de wind die komt vannacht uit het noorden en noordoosten, is zwak of matig. Kustgebied nog vrij krachtig. Morgen heb ik wel weer zinnen. In de midden staat er gewoon wat meer bewolking en de temperaturen morgen zijn 15 en 16 graden. In de kustgebieden zijn zandje en 21 graden op de plekken in de provincie. Wien, wat eerst, matig en vrij krachtig. Dan zetten we terug naar de snijn. Hebben we nog wat meer bewolking, wat minder zinnen, maar de zinnen is er regelmatig bij. We kunnen er nog best op uit. 15, 16 graden in de kustgebieden, zandje en 19 graden op de plekken in de provincie. En de wind nog altijd in de noordelijke richting waai en die is matig en vrij krachtig. Het vooruitzicht. Manje, Tiese en Waasje, droegwaar. Er zinnen er regelmatig bij. Manje, 17 graden, Tiese 20 graden, met wat meer zinnen. En Waasje zijn 22 graden gemiddeld in de provincie. Dus warme dagen staan op het programma van Takkenbieken. En de wind gaat dus even uit het noorden waai. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.